herken mezelf best wel in Zerlina. Haar luchtigheid, niet te ingewikkeld maken. We zijn gelukkig, we zijn blij, we gaan trouwen, jippie. Maar ze heeft ook echt wel een eigen willetje. En dat heb ik ook wel. Maar ik denk niet dat ik zo makkelijk te verleiden ben als Zerlina. Ze gaat mee met Don Giovanni. Ze valt soort van voor Don Giovanni. Dat het publiek begrijpt waarom ze dat doet. Dat hij kennelijk toch zo onweerstaanbaar is dat ze haar echtgenoot, waar ze echt letterlijk net mee getrouwd is, voor Don Giovanni zou verlaten. Het is emotioneel, vind ik. Trots. Koppig. En niet onaardig. Weet je, Don Giovanni is een van de weinige bad guys waarvan je bijna wil dat hij gaat winnen. Mijn avond is geslaagd als ik het publiek een beetje heb kunnen doen twijfelen. Dat ze denken van, ja, allemaal leuk en aardig, maar die Musetta was eigenlijk ook wel een sympathieke peer. Kom eerst? Ja. Nou ja, ik zou zeggen... Kijk, dat zou ik zeggen. Maar, Dat Zerlina toch altijd wel een beetje de macht heeft. Want hij kan wel boos op haar zijn, maar zij krijgt hem altijd weer waar zij hem hebben wil. ik ben wel echt een groepsmens. Maar het vak wat we kiezen is natuurlijk wel heel erg individualistisch. Het product wat ik aan te bieden heb, ben ik. Dus ik moet er ook voor zorgen dat wat ik doe ook goed is. Ik heb ook echt mensen om me heen nodig. In die zin, ik kan niet over anderen heen lopen voor mijn eigen gewin. Dan moet ik gewoon... Maar ik ben het wel een beetje eens met wat Fabian zegt over dat het zingen. Je gaat toch echt voor het zingen, want jij wil zingen. Jij wordt gelukkig van het zingen. En daar ga je je leven omheen inrichten, een beetje. Ja, ik weet niet, voor mij, allereerst muziek is gewoon fantastisch. Als je van opera houdt, of als je gewoon van muziek houdt, mooie muziek houdt, dan is dit sowieso een leuk verhaal, goede muziek. Het is constant, evolueert het en het verandert en het maakt bochten die je niet verwacht. Grappig voor iedereen. En voor iedereen herkenbaar. Ik denk dat iedereen zich wel eens Elvira heeft gevoeld, of iedereen heeft zich wel eens Anna gevoeld. En iedereen heeft zich wel eens laten verleiden. En iedereen is wel eens jaloers geweest of boos geweest. En alle karakters hebben dat, maar ieder op zijn eigen manier. En dat vind ik er ook zo goed aan. En ik denk dat het daarom nog steeds relevant is en nog steeds uitgevoerd wordt.